سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, in het station. in het station. په سټیشن کې. Wanneer gaat de volgende trein naar Berlijn? Wanneer gaat de volgende trein naar Berlijn? برلین ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Wanneer gaat de volgende trein naar Parijs? Wanneer gaat de volgende trein naar Parijs? پاریس ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Wanneer gaat de volgende trein naar Londen? Wanneer gaat de volgende trein naar Londen? لندن ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Warschau? Hoe laat gaat de trein naar Warschau? ورسا ته ترین په څو بجو ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Stockholm? Hoe laat gaat de trein naar Stockholm? ستاکولم ته ترین په څو بجو ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Budapest? Hoe laat gaat de trein naar Budapest? بوداپست ته ترین په څو بجو ځي؟ Ik wil graag een kaartje naar Madrid. Ik wil graag een kaartje naar Madrid. زه مادرید ته یو ټیکټ غواړم. Ik wil graag een kaartje naar Praag. Ik wil graag een kaartje naar Praag. زه پراګ ته یو ټیکټ غواړم. Ik wil graag een kaartje naar Bern. Ik wil graag een kaartje naar Bern. زه بیرن ته یو ټیکټ غواړم. Wanneer komt de trein in Wenen aan? Wanneer komt de trein in Wenen aan? وین یا ویانا ته ترین کله رسیږي؟ Wanneer komt de trein in Moskou aan? Wanneer komt de trein in Moskou aan? ماسکو ته ترین کله رسیږي؟ Wanneer komt de trein in Amsterdam aan? Wanneer komt de trein in Amsterdam aan? امستردام ته ترین کله رسیږي؟ Moet ik overstappen? Moet ik overstappen? آیا زه باید ترین بدل کړم؟ Vanaf welk perron vertrekt de trein? Vanaf welk perron vertrekt de trein? ترین له کوم تمځای څخه ځي؟ Zijn er slaapwagens in de trein? Zijn er slaapwagons in de trein? آیا په ترین کې د خوب واګون شته؟ Ik wil graag een enkeltje naar Brussel. Ik wil graag een enkeltje naar Brussel. زه بروکسل ته یو طرفه ټیکټ غواړم. Ik wil graag een retourtje Kopenhagen. Ik wil graag een retourtje Kopenhagen. زه کوپنهاګن ته یو دوه طرفه ټیکټ غواړم. Hoeveel kost een plaats in de slaapwagen? Hoeveel kost een plaats in de slaapwagon? د خوب په واګون کې یو ځای څومره قیمت لري؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. In het station. In het station. په سټیشن کې. Wanneer gaat de volgende trein naar Berlijn? Wanneer gaat de volgende trein naar Berlijn? برلین ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Wanneer gaat de volgende trein naar Parijs? Wanneer gaat de volgende trein naar Parijs? پاریس ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Wanneer gaat de volgende trein naar Londen? Wanneer gaat de volgende trein naar Londen? لندن ته راتلونکی ترین کله ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Warschau? Hoe laat gaat de trein naar Warschau? ورسا ته ترین په څو بجو ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Stockholm? Hoe laat gaat de trein naar Stockholm? ستاکولم ته ترین په څو بجو ځي؟ Hoe laat gaat de trein naar Budapest? Hoe laat gaat de trein naar Budapest? بوداپست ته ترین په څو بجو ځي؟ Ik wil graag een kaartje naar Madrid. Ik wil graag een kaartje naar Madrid. زه مادرید ته یو ټیکټ غواړم. Ik wil graag een kaartje naar Praag. Ik wil graag een kaartje naar Praag. زه پراګ ته یو ټیکټ غواړم. Ik wil graag een kaartje naar Bern. Ik wil graag een kaartje naar Bern. زه بیرن ته یو ټیکټ غواړم. Wanneer komt de trein in Wenen aan? Wanneer komt de trein in Wenen aan? وین یا ویانا ته ترین کله رسیږي؟
Wanneer komt de trein in Moskou aan? Wanneer komt de trein in Moskou aan? ماسکو ته ترین کله رسیږي؟ Wanneer komt de trein in Amsterdam aan? Wanneer komt de trein in Amsterdam aan? امستردام ته ترین کله رسیږي؟ Moet ik overstappen? Moet ik overstappen? آیا زه باید ترین بدل کړم؟ Vanaf welk perron vertrekt de trein? Vanaf welk perron vertrekt de trein? ترین له کوم تمځای څخه ځي؟ Zijn er slaapwagens in de trein? Zijn er slaapwagons in de trein? آیا په ترین کې د خوب واګون شته؟ Ik wil graag een enkeltje naar Brussel. Ik wil graag een enkeltje naar Brussel. زه بروکسل ته یو طرفه ټیکټ غواړم. Ik wil graag een retourtje Kopenhagen. Ik wil graag een retourtje Kopenhagen. زه کوپنهاګن ته یو دوه طرفه ټیکټ غواړم. Hoeveel kost een plaats in de slaapwagen? Hoeveel kost een plaats in de slaapwagon? د خوب په واګون کې یو ځای څومره قیمت لري؟ دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!